We beginnen de dag altijd met het smeren van de krukas. Dit draait natuurlijk de hele dag, dus dat kan op een gegeven moment warm worden. Dat is belangrijk dat dat eerst in het vet zetten wordt. De molen is natuurlijk het beeld bepalend voor het dwarf. Die stiet je mooi langs de hier, de simmers, is het hartstikke druk. Maar ja, en om een molen goed te behouden met die werkje. Dat is simpel zat. Als je zijn molen stilzet, dan is het binnen een periode die vervallen. Dat het een stuk waar is, kijk eens hoe het ik. Dat is prachtig. Als het molen hele gebeuren, ja, je bovenste en ik, het beweegt alweer. Je bent met de waardmaanden, je bent hier bezig. Ja, dat is gewoon super. Ja, ik ben er altijd enthousiast van als ik erop praten moet. Dus, Ja, het is een stukje techniek, het stukje historie en daar ben ik maar de natuur bezig. Het is de molen, maar daar ben ik maar die omjouwing bezig. En ja, het is altijd wel gezellig. Je hebt een hele club, als je al een koffie drinken, is altijd wel een stukje gezelligheid wat een beetje komt. Ja, dat je naar gezellig weer, dan komt het net zo gauw. Ik ben hier altijd asielinstructeur op asielkwallen, nog een zondag ongeveer. En toen weer de plan dus om hem helemaal laten brengen. Maar toen hebben we dus met elkaar geprobeerd om weer te restaureren en zo wat. En een 4 zondag is hij dus helemaal weer kleermaken. En nou ja, en dan ben je er een keer mee bezig en dan begin je ervoor te interesseren en zo wat. Nou, dan zei je. Ja, dan ben ik je hengebron leven, nou zeg maar zeggen. We lieten het hout haaien op een molen. En dan giet het de droogskwaar in. En dan op een gegeven moment dan kunnen we uitbroeken. Dan draai je hier, als het droog is. Dan maken we dus banken van tuinbanken, of meubels of tafels. Of, ja, ze komen maar de extra opdracht. Nou ben ik eigenlijk net vol in de molen. Want ja, ik heb zoveel opdrachten. Dat kon we eigenlijk niet meer aan ta. Iedereen kan hem overal wel wat mij redden hebben. Maar ik ben dus geen timmerman van mijn beroep. Maar ik heb Laurens wel wat dingen en zo wat. En als er op een molen is wat, nou dan assisteer ik daar wat. Ik heb de gekken dan wel, maar ik zeg altijd, ik ben de belangrijkste man hier, want ik zet de koffie. Ik ben één keer met mijn huidwest hoe fjouw weer. Nou ja, vanaf toen is er iets van een vonkje overslaan. En zo lang ben ik eigenlijk, al 20 jaar ben ik al bij de molenblitz. En de eerste ging er altijd niet in mij, want hij datzelfde ervoor mochten, want dan gingen we beletten. Nou, Harry en de rest die wel nou. Dat wordt steeds makkelijker. Nou ja, en toen had hij die molenaarsopleiding gedaan en zo. Dat nou is hij eigenlijk hier de molenaar, om zo maar te zeggen. Er zijn een hele soort mensen die houden op met werkje. En dan begint dus zijn opleiding eigenlijk een moeder. Ja. Dan denk ik, goh, maar dit is een mooie tijdverdrijf. Ja. Nou? Ja. Maar het is wel heel belangrijk dat de jongeren zich er ik voor interesseren. Want ja, die binnen net zo vol. Nou, ik moest voor de middelbare school, moest ik een maatschappelijk stage doen. Nou, en op een of andere manier trok het me toch wel een molen. Nou, zo ben ik dus op de Orenmolen terug te komen. Nou, en omdat Arjan, ik wil op de Orenmolen komt en er ik op me draait, zo ben ik hier terug te komen. En ze bloeien oren wel plakken. Fjouwen van die ben je al 4 jaar. Dus jij hebt natuurlijk bult en kennis. En dat is voor u als jonge jongens natuurlijk heel belangrijk. Hè? Die leren elke sneu bij. Ja, hè? Dat is ik zo. Ja, dat bloedt altijd.
En ik die man moet ik altijd bij leren, hè, van huis weg. Hè. Iedereen shut er weer oorsteen op. En dat maakt het leuk. Wie 14 toen ik kwam, ik ben op dit moment 17. En als ik 18 ben, dan maak ik examen dan. En als het goed is, dan is het vertrouwd. Dan is dat molenlast vertrouwd. Ik heb bedrijfseconomie gestudeerd in Lauwert van NL. En ik ben al aan het werken, sinds september ben ik aan het werken bij de gemeente Zuidwest. Op kantoor? Ja. Ja. Dat is heel wat oors. Ja. Maar het kan best wel dat ik haast in de toekomst is van al geen tof voor het molen weten. Maar ja, dat had natuurlijk volle meer in dan alleen maar draaien met die molen. Hè. De hele handel eromheen. Dus dat is net zo makkelijk om dat maar even hier te rijden op te starten. Molen, dat slaagt het wel. Maar beroeps, ja, ik zou het wel mooi vinden. Dat kan als Chris zoek het wel, absoluut. Je hebt een mooi clubje aan mij. Ja, geweldig. Ja, en dat past ik al bij elkaar. Ja, Oorschien met ik net zo volle jaren al mij maar kan uithouden natuurlijk. Nee, en zei die jongens ik, dat past mooi, dat past precies, dat klikt ik al. Dit is Satje Wolle. Zij doen het vroeger ik. Op een wien, bij hem zagen. Eigenlijk is het gewoon een grote passie. Een hobby is eigenlijk nog een te min voor. Ja? Ja, elke sneu, we zullen er altijd weer uit dat het sneu is. We zullen graag een sneu bij hebben al eigenlijk in de weekend.